Door het doen van biomedisch onderzoek naar diverse, soms levensbedreigende ziektes, proberen wij een bijdrage te leveren aan de verbetering van de menselijke gezondheid wereldwijd. Hiervoor werken we met apen, maar alleen wanneer er geen andere manier is om het onderzoek uit te voeren. Wij zijn ons ervan bewust dat het werken met dieren een maatschappelijke verantwoordelijkheid met zich meebrengt. Daarom zien wij het ontwikkelen van alternatieve manieren om biomedisch onderzoek te doen als een onderdeel van onze missie. We volgen hierbij de 3 V's. Vermindering van het aantal apen dat nodig is voor een studie, complete vervanging, wat uiteraard het hoogste doel is, en verfijning, dat op meerdere manieren een gunstig effect heeft voor de dieren zelf. In deze video geven we per V een aantal voorbeelden. Niet specifiek voor één bepaalde ziekte, maar meer in zijn algemeenheid proberen we dieren te vervangen door het ontwikkelen van in vitro technieken. In vitro betekent letterlijk in glas, of in ons geval in plastic, want cellen groeien vaak beter in plastic. Deze celkweekmethode gebruiken we als proefdiervrije innovatie om proefdieren te vervangen. Nu is het zo dat dit soort technieken vaak niet geschikt zijn om het hele proefdier te vervangen. Dat is toch heel ingewikkeld. Maar het is wel zo dat ze onderdelen van vragen die in een groter onderzoek lopen kunnen beantwoorden. En daar zijn ze heel nuttig voor. En in het totaalonderzoek worden daarmee dus wel dieren verminderd. Het totaal aantal dieren. En je kan daarbij denken aan onderzoek bijvoorbeeld naar het brein of onderzoek naar het afweersysteem. Daar hebben we ondertussen hele mooie en goedlopende in vitro technieken opgezet. Een goed voorbeeld van vermindering is zoals gezegd onderzoek naar het brein. Uit de hersenen van overleden apen kweken we iedere keer opnieuw cellen op die betrokken zijn bij bijvoorbeeld neurologische ziektes zoals MS, de ziekte van Parkinson en dementie. Maar ook virussen zoals Zika en Westnel veroorzaken ziekten in de hersenen. Het opkweken van cellen uit hersenweefsel is een ingewikkeld proces, waarvoor wij veel technologische kennis hebben opgebouwd. Overleden apen zijn niet alleen hersendonor, ook andere weefsels zijn bruikbaar voor onderzoek. Daarom worden de apen bij ons na het overlijden weefseldonor. Hun materiaal slaan we op in onze zogeheten biobank. Onze wetenschappers, maar ook andere onderzoekers doen studies met dit materiaal dat onderzoek met levende dieren vermindert. Een ander voorbeeld van vermindering is onderzoek naar het afweersysteem. Vaccins trainen ons afweersysteem om binnendringende ziekteverwekkers op te ruimen. Ze zijn essentieel voor de bescherming van de volksgezondheid. De productie van vaccins gebeurt iedere keer in verse porties, zogeheten batches. De veiligheid en werkzaamheid van deze batches moeten nu elke keer opnieuw getest worden in dieren. BPRC doet deze test niet zelf, maar we ontwikkelen hiervoor wel alternatieven. Zo hebben we eeuwigdelende cellijnen ontworpen die we voorzien hebben van allerlei lichtgevende eiwitten en moleculen en die zetten we in als bioassays. Op deze manier kunnen we zonder proefdieren te gebruiken toch gedetailleerde informatie verkrijgen over onderdelen van vaccins. Wij zijn samen met andere Europese instituten betrokken bij de verdere ontwikkeling van dit concept, zodat niet steeds opnieuw dieren nodig zijn. Een voorbeeld van een bijna 1-op-1 vervanging zijn sommige malaria-studies. Bij ons onderzoek naar nieuwe geneesmiddelen tegen speciale vormen van malaria hebben we grote stappen vooruit gemaakt in het vervangen van dierproeven. Vroeger werden nieuwe geneesmiddelen altijd getest in apen met minimaal 1 aap per geneesmiddel. Wij hebben nu een kweekmodel ontwikkeld waarin we duizenden stofjes tegelijk kunnen testen met het bloed van maar 1 geïnfecteerde aap. Wij nemen wat bloed af van een besmette aap en dat voeden we aan muggen op het lab. In de malaria-muggen ontwikkelt de parasiet zich tot de vormen die we nodig hebben voor onze test en na ongeveer 2 weken kunnen we die zuiveren uit de mug. Die gezuiverde parasieten voegen we dan toe aan miniatuurkweekjes van levercellen en dat zijn wel duizenden kweekjes die we dan hebben. En op die kweekjes kunnen we dan ook duizenden verschillende stoffen tegelijk testen. Dus met het bloed van maar 1 aap kunnen we duizenden stoffen testen waar vroeger dan duizenden apen voor nodig geweest zouden zijn. Dit is een hele efficiënte manier van testen en bespaart op die manier ook heel erg veel dieren. Als het bloed is afgenomen van de besmette aap, wordt hij genezen met een normaal antimalaria-middel en gaat hij weer terug naar de kolonie. Als wij
vaccin voor coronavirus willen testen in apen, wat we dan doen is dat we die aap eerst een vaccin geven en na verloop van tijd dan stellen we zo'n aap bloot aan het virus. En wat heel belangrijk is dat we willen weten waarom een vaccin werkt. Dus niet alleen werkt het, maar we willen ook weten welk deel van het afweersysteem ervoor zorgt dat zo'n aap dan beschermd is tegen de infectie. Nou, dat kunnen we onder andere doen door kweekcelletjes in een plaatje te laten groeien en die bloot te stellen aan een mengsel van het virus met een heel klein beetje apenbloed. En als we dan naar die kweekcelletjes kijken, dan kunnen we zien wie dat er wint. Het afweersysteem of het virus. Als het afweersysteem wint en als er genoeg componenten in dat apenbloed zitten, wat daar dus in terechtgekomen zijn dankzij het vaccin, dan blijven onze celletjes leven. En wanneer dat niet is, dus wanneer dat het virus wint van het afweersysteem in dat welletje, dan zien we dat die celletjes doodgaan. Nou, wanneer we dit nou precies helemaal in kaart kunnen brengen, dus niet alleen of een vaccin werkt, maar ook waarom het werkt. En als we dan ook precies weten hoe hard het moet werken om te kunnen voorspellen of dat een vaccin wel of niet werkt, dan heb je straks misschien helemaal geen proefdieren meer nodig om dit te onderzoeken. Verfijning is de minst bekende van de 3 V's. Verfijning leidt tot een veel directer effect voor de dieren zelf. Verfijning omvat alles dat het leven van proefdieren aangenamer maakt of hun lijden vermindert. Een adjuvant is een hulpstof die gebruikt wordt om het immuunsysteem extra te activeren. En bij proefdieren worden vaak sterke adjuvantia gebruikt. Sommige van deze sterke adjuvantia geven, ook bij apen, bijwerkingen. En die bijwerkingen zijn bijvoorbeeld hier te zien. Dat zijn ontwikkelingen van lokale ontstekingsreacties die onderhuids veel last geven voor de dieren. Nu hebben wij een adjuvant ontwikkeld dat deze bijwerkingen niet lijkt te geven en nog steeds een sterke adjuvant lijkt te zijn. En dat zou dus uiteindelijk voor de apen, maar ook voor andere proefdieren, een aanzienlijke verfijning betekenen en een aanzienlijke verbetering van de experimentele omstandigheden. We brengen alle apen genetisch in kaart. Dit stelt ons in staat om de fokgroepen zo samen te stellen dat er genoeg genetische diversiteit is. Dit levert sterke en gezonde dieren op. Het stelt ons ook in staat om voor specifieke studies dieren te selecteren die de meeste kans hebben te reageren met het product dat we willen onderzoeken. Naast verfijning betekent dit ook vermindering van het aantal dieren dat nodig is voor studies. Verfijning reikt verder dan alleen het biomedisch onderzoek. Zo zorgen we voor omgevingsverrijking. De apen leven in grote groepen in een zo natuurlijk mogelijke omgeving. Ze kunnen hier naar hartelust klimmen, slingeren, rennen en spelen en ze zijn nooit alleen. Eten kunnen we ook leuker voor ze maken door het ook aan te bieden als verrijking. We laten ze op allerlei manieren naar het eten zoeken, net zoals ze dat in de natuur zouden doen. Ons trainingsprogramma is ook een onderdeel van verfijning. Door training werken de dieren vrijwillig mee aan bepaalde handelingen omdat ze daarvoor een beloning krijgen. Zo wennen ze aan situaties, wat stress tijdens het onderzoek zoveel mogelijk bij ze wegneemt. Op onze website is een speciale video te zien die uitgebreid op verfijning ingaat. Cellen in een schaaltje kunnen voorspellen hoe cellen in een lichaam zich gaan gedragen. Echter is de stap van cellen in een schaaltje heel groot naar het voorspellen hoe een complex systeem zich zal gaan gedragen, zoals een orgaan of een compleet levend wezen. In het kader van proefdiervrije innovaties werken we binnen BPRC daarom ook aan meer complexe celkweekmethodes. Onderzoek met stamcellen is hier een goed voorbeeld van. Stamcellen zijn cellen die in staat zijn om te veranderen naar elk celtype in het lichaam. Door bijvoorbeeld stamcellen te veranderen in verschillende cellen die in het brein voorkomen, kunnen we de complexiteit van het brein beter nabootsen en ook onderzoeken. Dit veelbelovende onderzoek moet de stap van dier naar lab verkleinen. Maar er is hier nog veel werk te verrichten. Vooralsnog kunnen we nog niet zonder dierproeven. We hebben in deze video voor elke vee voorbeelden laten zien. Als je nieuwsgierig bent naar meer, houd dan onze website in de gaten. Hier verschijnen steeds meer nieuwe video's.